Welkom bij het Fries kampioenschap 4 in Weensum 2013. De 57e editie belooft een spannender te worden. Naast mij zit een ex-4 topper. Ik ga het door Henk Schiewink. Hij zal jou ook voorzien van zijn commentaar. Dit is de topfavoriet bij de jongens dit seizoen. Prachtig mooi NPR. En die begint hier voort al heel aardig in deze wedstrijd. Het is nog geen topsprong van hem. Weet we voornemen werd de line opleidt bij de jongens. Die leidt op 15 meter. Want het is voorzien aan een magere sprong. 15 meter 14 van Bobby Zwaagman. Tom Hoekstra in de stok voor zijn eerste sprong. En dat gaat heel aardig. En die zet 4 bij de eerste afstanddel. Op dit moment daar. Hij had een wat lastig seizoen, maar wat blessures. Maar hij meldt hem op tijd. Krachtige jongen. Snelle slag. Hier toch de meters. In elk geval genoeg voor de leiding op dit moment. Want ja, als regerend Fries kampioen wil hij heel graag die titel natuurlijk verlengen. Bobby Zwaagman pakte de stok nou wat meer in de stilte. Oeh, nou had er een krakte 4. Het scheelt net volle. Maar ja, het verschil tussen flop en top, dat is vaak maar een millimeter, hè? Ja, en dat is een zware sprong inmiddels al. Dan werd het wel wat spannend. Wiebe Auke Posma van Noordburgum. Die had hier een hele creëze sprong. Hij pakte hichte en hij werkte naar dat baltje daar van Tom Hoekstra. Het is 16,55 meter voor Wiebe Auke Posma. En een heel creërs kleine plak voorlopig in het tussen staan. Tom Hoekstra. Wat een sprong. Kan hij hemzelf nog verbeteren? En nou pakt er helemaal de hichte. En oh ja. Daar is dan duidelijk de dikke centimetersprong in die jongensgroep. Werd wel op zitten te wachten. Tom Hoekstra, die is dwaande. Maar een heel sterk Fries kampioenschap. Hij is ik de regerend kampioen. Maar dit seizoen toch op eerbiedige afstanden nummer 2 in de competitie. Maar hier zetten het in Noorderjocht. Centimeter 40 voor Tom Hoekstra. Ja, dat binnen afstand die tellen in de jongensgroep. De allerlaatste kans op de jongensfinales van het FK van Bobby Zwaagman. Alles of niks. En nu de stap nou steen. Ja, hij had hem, hij pakt hem en hij komt een heel eind verbeterd hem. Maar het is net verder als Tom Hoekstra. 16,55 meter van Bobby Zwaagman. Dat is exact like 4 als Wiebe Auke Posma. Het is Tom Hoekstra, de regerend Fries kampioen, die bij Santje 40 de 4e sprongdel zet. Klaskenauta. Ja, dit gaat aardig verder. Hoewel het nog lang net perfect weer, het nog 4e hut eigenlijk, maar het ging wel mooi jocht. En klimmen, dat kennen ze wel. Dus die zal hier waarschijnlijk stabiel de leiding oernemen bij de vrouwen. Maar een atleet, dat is het, hè? Absoluut, een topatleet. 13,68 is de afstand nog even van Klaskenauta. Dat is de te kloppen afstand bij de vrouwen. Liliana van der Wal. Ja, het was de sprong. En dat zult er beter uit. Nog net echt goed, maar dan zie je het maar dat haar basis heel heeg leidt. Want zij neemt hier de leiding oer van Klaskenauta. Al is het nog maar een heel voorzichtige afstand. En Grietje Abma doet echt goede zaken hier. Die had hier een hele degelijke sprong en komt dan keurig daar in de buurt van het baltje.
Zullen we eens even zien? Dat zelfs dan verder het bal. Ik lees zelfs een evenaring. 13:91 staat hier op het scorebord. En als dat klopt, is dat exact gelijk aan Helianne van der Wal. Klaske relateert, gaat er omheen. Ja. Dan is dat een heel aardige wedstrijd daar natuurlijk bij die vrouwen. Want Klaske Nauta stier, treden. Maar werkt haar weer helemaal naar boven naar een verschillende leiding. Daar is net stoorkomwisseling bij de vrouwen. Die wedstrijd komt los. Nou de afstand nog wat omheen gekregen. Die vrouwen kan ook over de 15, zelfs over de 16. Ja, 14 meter 6 voor Klaske Nauta. Betuurt de leidende afstand. Eindelijk die 14 meter grens. Maar ook daar, kan je ook voorspellen, komen nog vol naar de afstand. Lisanne Hulder. Net op het eerder punten pakken. En dat betekent dat Lisanne Hulder, de klassementsleerster, net finale springt op het FK. En dat is dan toch wel een behoorlijke verrassing. Klaske Nauta gaat daar onder leiding. In het klassement zullen we Gritsi Abma en Helianne van der Wal allebei de optrekje in 90 mogelijk met een ex-equo. De regerend kampioen staat erkleerd, Hans Ulgo de Boer. Maar ziet waar de sprong en dit zit er beter uit. Dit zit er volle beter uit. En ja, dit begint er op de liedje. Zo kennen we deze jongens. Dit kiezen echt. Ze kennen de roem in jongetje in hun beste sprongen. En hier wordt de wedstrijd definitief hier brutsen. Heel gecontroleerd, inspringen. Naar die top, daar gaat nog een paar slagjes door ijs. Dus er zit nog volle meer in het vat. Maar deze zet er eerst maar even down. Viel het Zelwijk. Dit haast even nodig, zeker in die voorronde. En dan in de finale kan je altijd bezien. 8:40 is de afstand voor Hans Ulgo de Boer. En dan gaat hij 4 onder leiding in de junior. Thijs Hiemstra staat voorlopig gewoon bij de beste 5. Finalist. Maar kan hij hem verbeteren? Dit ziet er al beter uit. En nou, ik denk dat het voor hemzelf net minder wordt. Hans Ulgo de Boer. De leider bij de junior. Hij de rechter. Ja, zelfs soort sprong als Nieskes. Hij springt haast boven op het baltje. Het gaat om een enkele centimeter verschil heen goed. Maar hij had dan toch een heel aardige FK-vorm te pakken. Dat kan je wel stellen. Feitelijk is deze sprong natuurlijk wel finale waardig. En daarmee Rilke op de finale ik wel in. In ieder geval mooie sprong. 18:41 noteren we nou voor Hans Ulgo. Hij verbetert hem dus net. Blijft staan op 18:47. Voorlopig is Age Hulder de achtervolger op grote afstand 16:24. Alwin Heida is voor mij een verrassing met 16:02. Heel kreers op de tweede plak. Sietse Bokma toch nog erbij. Hij moest hem op het nipper kunnen plaatsen. En Thijs Hiemstra, nou, die docht het van Sinuan echt prima. Met 15:90. Theo Hopma die iepen hier en die iepen fors, want die gaat roem oer die 18 meter heen. En het zou me niks verbazen dat hij de wedstrijd hier in Weesum iepen bij een 19 meter sprong. Nou, het spant erop. Hij moest nog vrij vlot. De laatste per slagjes ik even meepakt. En een heel lekker begin voor Theo Hopma. Tweede lijn. De grote verrassing hier. 2083 hier toen. Het weer zijn eerste en enige Friese titel. Maar die begint hier in die met een 19 meter sprong. 19 meter 1. En dat betekent dat de versissingen nog nooit aardig goed komen. Wij kunnen hier wel eens vuurwerk verwachten.
En hoe iepent Bart Helmholt dit FK? Let er voor de wedstrijd deer maar 21 meter of kiest er voor een opbouw? Dat is ziekje in communicatie met de polshouder. De wind zorgt ervoor dat de pols slingert. Lange oren. Bart Helmholt. Op de stok te pakken. Schiet nog wat voorzichtige kant. Komt wel heel makkelijk weer op zo'n 9 meter. Maar ja, voor Bart Helmholt is dit een trainingssprongje, die 9 meter. Hij weet van, ik kan hem haast een eindje verder zetten. En dan tel ik er weer een hele meter bij. Het is duidelijk kozen voor de opbouwende wedstrijd. Maar het ziet er soepel uit. Hij had een weekend rest genomen, had bewust even gas waarom nam. Maar hij ziet er fit uit. 9 meter over kunnen we noteren voor Bart Helmholt. Hij gaat dus 10 centimeter verder als zijn concurrent Theeuwers. Isbrand Galema. Tweede sprong. Meer in de macht. Hij kan nog meters pakken. Hij kan meer meters pakken. En nou dit hij voorbij dat balsje. Het zal een 9 meter sprong maken. Als beste bij de topklasse op dit stuit zullen we Isbrand Galema van het Heidenskip. In zijn tweede sprong klopt het al een keer aardig en komt hij dat 9 meter en 54 centimeter. Bart Helmholt volgt op mijn 9 over Theo Sotman 901. Thomas Helmholt 1862 en heel verrassend Jacob Skerjon 1860. Die 5 zullen het uitvechten matten. Ja, dit FK, dat nadert nou de echte climax. Wij beginnen met de finale waarin alle deelnemers nog 2 kansen krijgen om een gooi te doen naar die allervierste afstand. Het is Jacob Skerjon in zijn eerste finale sprong. En die had de stok net op het goede plak staan. Ik merkte het veel bij die sprong dat hem net hier. Dus had hem verder geen lip. Maar dan, hoe gaat het bij de jongens? Ja, daar is hij. Oh, wordt hier er nog meer uit Hellikent. Hij is hartstikke blij, want hij springt nooit zo vier. Maar oh, dit laatste slagje. Hij liet hem er eigenlijk wat te gauw uitzakje. Want dit doet er perfect. Hij klemt hem heel mooi stil. Hij had de tijd om te klemmen. En die uitsprong. En dan plop. Is het even spietig. Maar... Want zorg waar het baltje leidt. Op die vierste afstand van Santje 40. Dat hier de Hellikent. Maar daar ben ik best voor. Wat springt deze jongen een FK heen? Onvoorstelbaar. Wiebe Auke Postma uit Noordburgen. Ik een echte outsider die het hier helemaal weer maakt. Ja? Want dat is 16 meter 84 voor Wiebe Auke Postma. Daarom is er exabliert. Het is een nieuw persoonlijk record. Maar oh, ik denk dat een centimeter van Griepen lijkt. Sietse Bokma in zijn eerste finale sprong. Had hij hem nou beter staan. Dat ligt er al op. Hij kan nou meer hechten pakken en... Is net tevreden. En dat loopt natuurlijk. Bobby Zwaagman op de allervierste scones van de eerste aanval. En komt het echt net. En dat betekent dat Bobby Zwaagman als grote hoezenheeg favoriet nog maar 1 sprong voor had. Age Hulder. Ja, wat kan Age Hulder nog? Want die had het Joert absoluut nog met zijn lippen. Hij zet afstandsjesdel. Daar lagen er in zijn jongenstitel om. Dat is er nog net uitkwam. 16-24, ja, dat is voor hem, ja. Het speciaal een weekend rust nam, Liekers Bart Helmholt. Om kleer te werken voor het FK. Oh, hij maakt tegelijk met Bart. En Bart gaat eerst. Bart Helmholt. De eerste finale sprong. Zet het spel op scherp. Ja, hij zet het spel op scherp. Hier gaan we naar de 20 meter. En nou is de wedstrijd echt hierbij. Dit is
hoe we Bart Helmholt kennen. Niks geen op smoke, maar 4 roerbalsje. Arne Hulder van zijn eerste finale sprong. En die zit er nou volle beter in. En die doet een gooi naar de eerste afstand. Komt er nog net, maar verbetert hem aardig. En komt richting 18 meter. Maar interessant is... 20 meter, 82 noteert Bart Helmholt. In de eerste beste sprong dat er een vol rjochtrok is en net al te vlug. Ja, dit ben afstand. Je kent dus Fries kampioen worden. 20-82, Bart Helmholt. Hele opbouw van de wedstrijd van Bart wie gewoon tactiek. Hij had natuurlijk in de derde sprong had hij dat klassementsrecord of verbetering won. Had er net red. Gritje Abma, de vrouwje. Hier op een derde finale. En nee, die komt net in de buurt van het balsje. Ik wil ze nog even melden kennen dat Arne Hulder intussen Santje 98 geleerd had. Dat begint meer op de linkje. Alle eigen met jochten op Klaskenauta. En kent zij er wat slinger is. Zit heuger in en ja, de bal. Het is toch vrij raap oer, maar ze pakt toch. Ze had meters maken bij die insprong. Lekker fel begin. Absoluut. En zij slingert toch echt nog wel de voet met best naar voren. Nee? Bij de uitsprong. Ja. Het is verder. De vraag is nog even hoe vol verder. Maar Klaskenauta doet hier hele goede zaken. 14 meter 39 is de nieuwe eerste afstand. En daarmee weten we precies waar we nou aan binnen. Want dit is de 5e en laatste ronde. Alle leppers maar nog 1 keer. Dus we kunnen nou beginnen te afstrepen. De spanning is nou extra heeg. Dan had het zelf meemaken. Als je een aardige afstand stiert en je stiert onder leiding en je wist er komen nog 5 concurrenten, hoe zit je dan achter op een score? Ja, dat is onbespreekelijk. Dat knibbels die ben niet zwak. Je weet eigenlijk net bij het ziekje maar. Want er binnen verscheidene afstanden die wel voor verbetering vatbaar binnen. Thijs Hiemstra is de eerste finalist. Wie de junioren. Nou, die sprong, klimt stil, had de tijd op de klimmen. Helaas uit de richting. Er zitten toch wel een protte kreknetsprongjes in, hè? Toch wel technisch een goede springer op zich. Hij leert dus zijn persoonlijk record direct. Dik voor de Santje 60. En ook krijgen we Jacob Scherion. Jacob Scherion, die redt het net op. En datzelfde geldt op die eerste batter van Wiebe Auke Postma. Dus Wiebe Auke Postma die... Ja, die zit nou echt, die is klaar. Ja. Maar kan je waarom zien op een fantastisch sterk FK. Voorlopig zit er op zilver. Jacob Scherion die viel de mek, die moest echt weg hier. Absoluut. Want ik denk dat hij... Hij hier kan naar PR springen, maar die afstand van Bart Helmholt te beleven. Ik denk dat hij heel blij is naar deze dag. Hij is weer onwijzig. Ja, en hij docht echt nog mee. Toch echt een man Thomas die nou ook een NPR hebben maat om zijn broer te beleven. Ja, nog even Wiebe Auke Postma. Zijn laatste finale sprongen redder bij lange net, maar 16:84 een nieuw persoonlijk record bezit voor hem. Een uitstekend FK. Ja, wat vindt Thomas Helm?
Hij is nog nauwelijks die finale te hebben. Hier tijdens het Fries kampioenschap. Nou, hij weet dat niet met 10 maar wat zit. Hij zijn broer heeft al wat heel erg heen hoor. Maar ja, ze is natuurlijk nooit mooi. Zo'n 12 meter, 11. Nou, de topfavoriet. Dan komt het erop hoor. De recordhouder. Is in allerlaatste koers. Bobby Smaakman. Is hij de kampioen of is hij net? Oh, dit is wel echt een verrassing, hè? Dit zal hem zeer van. En je zult eens iets op maar krijgen, die zwak worden weer. Ik zie ze kop maar hek het al. En daarom hebben we toch wel een enigszins verrassende En zo gaan we elke keer toch weer grote verrassingen, hè? Bobby Smaakman. Maar ja, Bobby Smaakman, die natuurlijk de torenhoge favoriet, die zullen het makkelijk klaar kennen. Maar het lukt om ons En Thomas Helman nog Ike stunten. Ike stunten. Wat spelen. Daar houdt het mooi op inderdaad. We weten het al een keer nog. Het begin hier van de carbonstof had de Saan Polster met een sprong hier. Mijn Saansprong. Mijn Saansprong. Maar nou weer correct net. Maar Bobby Smaakman, wat gaat er mis? Hij had te weinig tijd. Hij springt op zich goed in, maar toch te weinig tijd om die stakken te klimmen. Hij gaat in verhouding te vlug over, hè? Ja. Zelfs een snelle klimmer als hij kan dan de stad net doen. Net beleppen dan op dat moment. Jongen, Santje 0-1 van Bobby Smaakman. Dat is voor hem ondermaats. En dat betekent dat de jongenskampioen al bekend is. Tom Hoekstra voor het tweede hier op regen. Elke wedstrijd is weer onze. Een grote verrassing in de categorie jongens. Tom Hoekstra zit lekker in de wedstrijd. Het zit wel helemaal goed tussen meer. Centimeter 40. Tom Hoekstra staat al op het bad en wat zult die lekker springen kennen. De titel zit al in de pocket. Ik ken weer wat je wil. Ik ken compleet vrij hier nou. En dat is een heel lekker gevoel. Dan flikt er het toch maar even. Wat kwart een seizoen, wat blessures aan. Maar hij staat er. En wat kinder en wat kinder. Of een beter in. En gaat het er nog in? Nee. Nee, hij probeert het nog al. Maar dit is de jongenskampioen 2013. Tom Hoekstra van Driels. Hij prolongeert zijn titel en levert dus een geweldige prestatie. Sterk in de wedstrijd. Uitstekend dier voor Tom Hoekstra. Sterke, krachtige jongen. Bij de oren vecht er nog 1 minuut. Zo is nog even Alwin Heida. Natuurlijk weer op NRF-finale. Alwin Heida. Kent die nog? Oh, hij springt van Sido aan. Een hele aardige sprong. Maar ja, dat baltje lijkt nog niet voort, hè? Tevens op maar. De allerlaatste sprong en dat gaat volslijn mis. Hij kript naar zijn lies. Hij had jeder liesklachten aan. Dat had hem al wedstrijden kosten, maar dit is foute boel. Ja, het schijnt erin. Just direct, hè? Ja, het is de insprong bij dat er een band misgriept en hij klapt gewoon met de aanzet. Ja. Direct al. En dat is toch wel tevens zijn zwakke punten. De insprong is net altijd om naar Hoekstra te trouwen. Hij had al wedstrijden rennen litten. Hier met Zwaan zit het er al in. Ja. Hij had het een skonsje beteren litten en de gang werd redelijk. Maar dit bent typisch van die blessures die reis nodig gaan. En dat is lastig in het Philips seizoen. Nou, in de finales in augustus had hij geen rust. Nee. Zonder sneu. Nee. Dat doet dubbel zeer. En dus kan deze man starig gewoon beginnen te tanken. Gewoon zien. 4e totale titel hier aan Weesem. Eigenlijk 6e. 4 keer wonnen de zilveren pols. Nee. Jouw keer. Maar eerst zullen we natuurlijk even bij Grietje Abma. Want die maakt richting 1440. Als zij Fries kampioen worden. De sprong is goed, ze had het niet. De richting en maar loslaten, ja, dat is beter. Bart Hellemholtz voor de ultieme laatste finale sprong. Pakt hij zijn 4e zilveren pols.
begint te gaan. Net in deze sprong. Hij zocht ik naar zijn hand. Daar zitten de bleren nog in van Vline Wieke. Ja, 2082 is een knappe afstand. Maar hij is nog net mis. En deze man ik net. Goed, dat we natuurlijk zo'n sprong wel zetten in de superieur. Ja, Zit goed aan, maar de druk om ging ken. Met die laatste sprong tonnen te vlammen. Per Wikkeling sprong er een meter verder als de leidende afstand. Maar kende dat nog een keer. Hulder, de laatste finale sprong. Niet op de klimmen. Geert er net de 4 uit koers. Hij doet de 4 uit koers, ja. Ek, hij... Jongen. En dan willen we dat Hans ook al kampioen is bij de jongen. Hij is al aan het werken, aan het rotten hier. Al die pols nog wat naar hem 80, maar hij viel het al. Nee. Komt nog wel heuger in die stak. Oh, Maar mist het jochte paard compleet. dat is de tweede topfavoriet die net kampioen wordt. En dat is ik sprekend van het FK. Daarom is dit zo'n bijzondere wedstrijd. Dat is natuurlijk fantastisch. Maar goed, Julian is die voor hier op dat schavat en die wil daar graag wel op. Ja, bij de vrouwen ja, krijgen we Helianne van der Wal. Die is die verleden dier met de krans om. En die mij nog één keer. Met deze man stier ik met de krans om. En die had hem al. Hans Ulko de Boer pakt zijn tweede Friese juniorentitel op Riegen. Redelijk zeldzaam dat dat gebeurt. Maar ik denk dat Isbrand Galema de eerste is die in actie komt. En dat zoek was echt een stunt bij. Want hij had een persoonlijk record nodig. Ja. Dat staat op 20, Daar moet er 5 centimeter bij verzinnen. Zo is de Helianne van der Wal. Nee, Krijgt ze. Nee, ze zit hem net in de burger. Klas in ook aan wint hier de Friese titel bij de dames voor de eerste keer. Eén ding is wist, het is jong feest in Driels. Want Hans Ulko, Vriend van Glaskanauta. de vriend van Glas. Wat fantastisch. Isbrand Galema in de laatste finale sprong. En hij wordt weer uitkomen. Hij had hem! Hij had hem! Hij gaat scheef! Zonde voor Isbrand! Wat ziet die mooi in de slag heen? Dit is een perfecte sprong. Zo dan naar de spoor. Hij hier in bedwang, hij hier in controle. En dan op het laatste stukje gaat er toch nog uit koers. Ja, en dat kan zo'n sprong net hadden. Dat kist dan neer onlangs. Technisch wie het perfect uitviert. Ja, en dan weten we dat Bart kampioen is. Hans Ulko de Boer wint de juniorencategorie. Zijn vriendinnen, Glaskanauta wint de vrouwelijkscategorie. Maar deze man, Isbrand Galema, wat vierde er tegenbij. En hij sprong echt een mooie, goede wedstrijd. 19,88 meter kunnen we nog noteren voor Isbrand. 19,88 meter. Het is net genoeg. En ik zei weet het. Ik ben Fries kampioen. Glaskanauta. Het moet een helende werking hebben om een paar weken voor te gaan naar Canada en dan een FK te springen. En om nou te springen en de overkant te halen. Bij Hans Ulko zit te wachten. Oh, dat redt ze net. Maar jou een applaus. Glaskanauta. Bij de dames. De Friese titel. En Hans Ulko, kom op jongen. Ja, Hans Ulko draaft al. Ja, dus de spanning is er vanzelf al. Het hoeft niet meer. Maar oh, wat zal het een feest worden. Van dit Friese kampioenschap. Je mag net in bed. Nee, sorry. Het staat goed. Hij was aan het hele steden. Helemaal niks mis maken. Ja, en dan hebben we dan toch een wonderbaarlijke ontknoping van dit FK. Bij vreemde, sterke winners, maar ook mijn meesten die de finale naar die is helje. Maar de man die zijn 4e zilveren pols wint, die staat nou voor uw kleer. Bart Helmholt mij 2082.
Ja, Bart Helmholt, de 6e titel. Ja, het begint te wennen, maar is het toch wel leuk om te winnen? Zo langs voor de wedstrijd nog kostmeestelijk best van de senior en wens aan titel nooit natuurlijk. Ik ben er altijd even blij mee. Dus nee, ik ben hier super wies mee. Voor de wedstrijd wie het vanzelf. Ik zei, er is dit hier best 4 sprong door de competitie. Dan heb je misschien toch een idee van dat kan je goed voor zoals gaan. Nou, de druk zit er in ieder geval flink op. En eigenlijk meer als vorig jaar. Ja, er winnen nog de jongens die verschrikkelijk 4 sprong hier. Ja, dat komt er dan net helemaal. Dat is wel jammer. Er komt Arne net in de finale. Denk je dan, nou dat scheelt al, een slok op een borrel? Ja, natuurlijk hartst het lauws mee. Voor de sport is dat het mooiste en voor de wedstrijd is het het mooiste, want dan kiest kop over kop. Ja, ze plaatsen er net en ja, het is op dat moment even niet 0, alleen het lauws neemt ze mij naar de finale. Hoe rustig stond naar die 19,5? Dacht dat is genoeg voor de finale al, die allereerste sprong? Ja, toen ik voor mezelf ik denk, nou, daar rol ik er wel mee tussen. Helemaal omdat het toch wel aardig waaide. Ik weet toch wel het brood om een nieuwtje mee te springen. Dan komt vervolgens 2 sprongen die technisch iets minder binnen. Ja, de treddensprong weer eigenlijk de mooiste. En daar pakt ze eigenlijk vertrouwen uit van die 20 meter zit hier ook nog wel in. En dat het dan in de eerste finale sprong zo'n dikke 20 meter wordt, ja, dat had ik niet verwacht. Ja, ik ben eerlijk gezegd, toen die 2082 sprong, toen zei ik van nooit de kampioen. Hier is dat gevoel ik. Ah, jongens als Tevens die kennen toch nog wel mijn sprong eens een keer als helemaal stilstaan in de Safia komen. En Isbron pakt nou correct in de laatste sprong wordt er wat scheef, maar dat hij de handen bovenop laat en gestrekt eruit, dan kan er een heel eind komen. Maar ja, dat druk weer er toen wel aardig af voor mij natuurlijk voor de laatste sprong. Hans-Olger de Boer, allereerst van harte gefeliciteerd vanzelf. Hier is dit zelf voor de wedstrijd, denk ik, hè? Nou, voor de wedstrijd hier het op zich wel bedacht, hè, zo, beide op het podium, Klaas en ik. En ja, het ziet er wel in, het moet er wel uitkomen, je weet het nooit maar zo'n wedstrijd. Nee. Ja, want Aage Hulder, ja, die toch dit hier over het algemeen de baas. Hoe koelde dat, haast het voortdurend druk opzet, maar die sprong van hij? Ja, ik denk gedeeltelijk wel, dat je dan dik 8 in de L zet, ja, dan moet ze wel een redelijk goede sprong hebben je erheen. Het kan al hier, alleen ja, de druk houdt er dan wel op, ja. Maar hier is op dat moment het gevoel van dit kan de kampioensprong wezen. Ja, vorig jaar ik maar de eerste sprong hier, de kampioensprong. Ja, dan is het moeilijk uitbouwen, maar straks weer. En dan probeer het natuurlijk altijd. Ja, dan ben je oppompt en dan ben je kijk te fel. Ja. 2 keer op Riegen, dat is maar een heel iets groepje. Zeker, ja, nee, daar ben ik hartstikke blij om. Ja. Daar komen we hier naar de senioren, wat binnen plan? Ja, dat ik van de winter goed trainen en dan hopen dat valt hij mooi maar de topkast maken dan. Ja. Dat mag door de 20, hè? Ja, maar ja, dat is wel haalbaar, hè? Succes. Ja, dankjewel. Tom Hoekstra, 2 keer op Riegen. Ik ben verrast, hoor ik. Ja, ik zelf ik. Ik had het net verwachten, want lang geblesseerd wist en lang uit het vier hebben. Verschillende blessures hadden en nu in één keer weer het FK weg. Ze zei ik wel van, nou ja, het komt er wel weer om. Hij had misschien wat te bot traind, hij is misschien wat te gespierd, wat te zwier. Wie dat net zo? Ja, het wie eigenlijk net zo, want ik heb gewoon een paar stomme acties eigenlijk op squallen, maar het game heb een keer is er gewoon inschitten en ik ben naar de fysio geweest en ik zei ja, ik zou het komen kennen door die training. Maar hij zei eigenlijk, het is gewoon dat je zo'n de warming-up en explosieve actie door, dat kan gewoon net. Dat je nou net volle spieren, het kan gewoon net. En daardoor kwam het eigenlijk. Maar dat Fries kampioenschap, dat leidt hij dus wel. Ja, kennelijk. Ja, ik doe goed met de druk omgaan deze keer, omdat ik gewoon, ja, ik zie mezelf net als favoriet. Ik dacht gewoon, nou, ik zie wel hoe het gaat. En ik weet nog ook het vorige jaar, die heb gewoon eerst een 7 sprong, 16 meter en dan knallen eigenlijk. Ja, het leidt wel druk op. Hè? Als er een keer een knappe sprong leidt het druk op je zinstander. Dat is gewoon zo. Ja, ik wist, maar die 16 meter wist ik eigenlijk al dat de oren zinstanders al redelijk vies springen moesten. Dus finale wie wel redelijk zeker. En toen maar die Santje meter wist ik dat er wel druk voor Bobby lag. En knallen bij de junioren naast hem? Ja, het is wel de bedoeling. Ik zou weer in het winter weer zo trainen en dan hopen dat ik volgend jaar net blesseerd ben. 14,39, toch toen van nou, dat is de kampioensprong? Tuurlijk net. Nee, dat is echt een sprongje van niks eigenlijk. Ik bedoel, vorig jaar in de voorrondes kon Eliane en ik beide gelijk de eerste sprong over de 15. Ja, nou is dit genoeg. Ja, dat snap je niet. Waarom zit die afstand er net in? Ja, ik weet het net. Ik zie het sowieso nog net echt heel lekker in het seizoen. Ik ben het fit geweest in Canada. Ik heb er net echt vol trainen in. Dus vandaar. Ah, Henk Skieving, nu aan vroeger uit Canada werd ik voor het Fries kampioen. Dus. Oh, dat zou mijn mem van de morgen nog. Ja, dat is dat. Nou ja, het werkt toch. Het hoort net vierde springen en dan is het toch genoeg. Zo'n titel telt, neem ik, hè? Zeker, de Fries kampioen, dat telt zeker. Tweede, tweede, eerste, als wie het zo plan. Ja, nou inderdaad. Volgens mij heb ik het ooit nog een keer zo. Tweede, wie zal ik nou van, die dan maar eerst. Maar nou
Hans Ulko wint echt nog de titel, dus dat wordt een leuk feestje bij hem. Tuurlijk, het is een heel leuk feestje. En mijn broertje is dan Fries jeugdkampioen, dus dat is al je feest. En dat mooi, trots hebben. Nee, zeker, dat wordt hartstikke leuk. En bedankt en veel plezier. Ja, Jemmik, bedankt. Ja, nog even resumerend, want wij gaan natuurlijk een prachtig kampioenschap zien. Werd vooral de spanning verantwoordelijk weer voor een hele bijzondere wedstrijd. De seniorentitel gaat naar Bart Hellemholt. Isban Galma die wordt hier tweede met 1988. Tevens Hopma, Egert Triels, 19 meter 1 voor Thomas Hellemholt en Jacob Scarion, de verrassing van Noordburgum. 1860. Bij de junioren Hans Ulko de Boer, 1847. Aangehulde bloed stekken op Santje 98, maar die stak hem hier nog junior. Sietse Bokman werd treden, Alwin Heida vierde en Thijs Hiemstra sluit de riggen. Bij de jongens Tom Hoekstra, Santje 40, Bobby Zwaagman, Santje 01 en misschien wel de verrassing Wiebe Auke Postma, 1684. En dan bij de vrouwen, Klaske Nauta 1439, ja net een monstersprong, maar ja alleen het vierste telt. Liliane van der Waal tred je in 90 en Grietje Abma, idem dito. Die meisje dit podium vol. Bij de dames, en dan is dit hier hun 39, Klaske Nauta. Daar is ze. Ik voor haar de trouwens natuurlijk. Hier applaus voor Hans Ulko de Boer. Hij wint mooi 8 meter 47. En dan hier is ook al een mooi stel hier applaus voor Bart Hellemholt. Hij wint dus mooi 20 meter 82. Applaus voor Bart Hellemholt. Winnaar van de Zilveren Pols. Druk kampioen Bart Hellemholt. Ja, en dat is dus Raymond van der Meer die hij mooi zong. Dat ik van, god, heeft die commentator een mooie stem. En het Fries Kwalsvliet, dat brengt dus bij de eind van een mooi FK, weer zo'n 50ste editie. Wij gaan op naar een nieuwe editie. Takem hier. Hier hebben wij de kampioensioen. 3 uit Driels, 1 uit Burgum. En dit kampioenschap zit erop voor 2013. Graag ont een keer.